Weegschaal, het is de week van de 17e tot en met 23. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun. Sorry voor de laatness van jullie maandelijke lezen. Jullie maandelijke lezen is up. Sorry, ik had een dood in de family. Alright, Weegschaal mensen, there is a multiple informatie dat is boven water gekomen. En deze informatie laat dus verschijnt some sort of a groot diefstal. Multiple diefstallen. Dat heeft mee te maken met geld. Dat heeft mee te maken met a Ram Leo of boodschapper person. Okay, de prinses van the ones. En dit heeft mee te maken met een boodschapper, jonge dame. Dat is financially stabiel en hebben heel veel geld. Mensen recognize hoe deze jonge boodschappenvrouw aan zoveel geld is gekomen. Dus op maandag is de energie van de 8 van staven. De 8 van staven is about geheim over het boodschatten is nou boven water gekomen. Omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat de boodschatten jonge dame zit klein beetje geld van mensen te nemen. En daar komt deze persoon in een grote rijkdom. Dus jullie kunnen dat achterkomen op maandag. Dinsdag is de energie van de aarde energie. Moeilijkheid surrounding financial je geld. Omdat jullie recognize dat geld was gestolen of genomen. Multiple e-mails. Ik ken dat je zit aan je bankafschrift even te kijken. Recognize dat heel veel geld is van je bankrekening. En je zit te bekijken waar ging de geld en hoe is dit gebeurd. Oké, moeilijkheid voor een steerperson. Mensen recognize dat een steer en een boodschapperperson hebben samen gecreëerd some sort of een manier om geld te verdienen. Oké. Woensdag hebben jullie mee te maken met je vader, je manager, a waterman person, a masculine person dat hebben ze ego gebruikt in een verkeerde manier. Woensdag deze person wordt je grootste vijand Weegschaal. Deze person is niet goed bezig. Misschien is je partner, misschien is je man, misschien is je vader. Maar deze person wordt je grootste vijand. Het is een man of iemand met een ego, een groot ego. En deze man wordt je grootste vijand Weegschaal. Dus wees voorzichtig wie deze person is. It comes up as je broer, je vader, een oude neef, oom of zo. Maar deze person is niet goed bezig. Mensen op donderdag komen achter en krijgt te zien e-mail en recognize dat deze man had de waarheid niet gesproken. Dus het is zoiets als deze man zit je teken te werken en heeft iets gedaan. Het is een waterman persoon dat het komt op als een waterman person, een ram person of een man, je ex-man. En mensen krijgen documentatie en informatie, e-mail to be exact. This is e-mail. Dat mensen gaan even terugkijken aan e-mail en recognize dat deze man had niet de waarheid gesproken. Dus jullie Weegschaal come out of some sort of a problematic situatie. Omdat some sort of a onplof situatie leven op heel veel e-mail communicatie tussen u en deze man. En je gaat even recognize dat deze man heeft tegen jou gelegen en bedrieger. Oké. Dus dat situatie komt op donderdag dat some sort of a e-mail communicatie wordt bekijken en mensen recognize. Sommige van jullie Weegschaal dat had some sort of a communicatie, e-mail communicatie met je zus of een nichtje, een neefje of some sort of a family lid of a waterman, Ramley of boodschap person. Mensen gaan nou recognize, al deze Ramley of boodschap person is aan heel veel geld, is bijgekomen, is door some sort of a oplichterij, oké? Dus een Ramley of boodschap person is nou gepakt omdat mensen krijgen inzicht en informatie over deze person en wat deze person heeft gedaan. En hoe deze person af aan zijn geld is
bijgekomen mensen nou krijg inzicht. Voor sommige van jullie is een boodschap in je leven dat mensen gaan nou recognize dat deze boodschap, een meisje of vrouw, hebben multiple kleine diefstal gepleegd om haar rijkdom te krijgen. Oké? Het is een family of boodschap person. Dus misschien is je vriendinnetje, misschien is je zus, een familielid, whoever. Now, Weegschaal, jullie Weegschaal had gehoopt voor some sort of a success with some sort of a reisdocumentatie, success with a problematic situatie met je auto, succes met een reis te boeken. Het gaat niet lukken, niet in deze week. Nou, this is de fear van zware. En de fear van zware heeft mee te maken met de Weegschaal. Jupiter in Weegschaal. Nou, Jupiter in Weegschaal is geen groot succes voor jullie Weegschaal om op some sort of a reis te gaan. Omdat jullie Weegschaal wil op some sort of a reis. Misschien had je een reis genomen. Misschien had jullie een reis ergens. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Omdat some sort of a communicatie, sommige van jullie Weegschaal wachten op some sort of a documentatie, either voor een nieuwe auto, je gaat die auto veranderen, je gaat, weet je, en dit gaat niet lukken vanwege dat mensen komen achter some sort of a documentatie dat is niet gebaseerd op feiten. Dus het kunnen problematische situatie met je leaseauto, problematische situatie met je auto. Misschien heb je van electric naar van gas naar elektrisch of benzine naar elektrisch en het lukt je niet. Dus daar creëer some sort of a problematic situatie met de contractual overeenkomst dat jullie Weegschaal wil daaruit. Dus het is surround en het surround reis situatie. Een reis dat je hebt geboekt, je hebt de geld niet teruggekregen en dat gaat niet gebeuren omdat je verloren deze kwestie. En het komt door dat de manager manipuleert een documentatie of situatie waar je komt daar niet uit en jullie moeten meer gaan betalen, dat soort van situatie. Heel veel van jullie Weegschaal gaat nou achterkomen dat een waterman of een ramman uit de waarheid niet gesproken. Deze waterman of een ramman of je man of je broer of had niet de waarheid gesproken. Mensen krijgen inzicht en recognize de oneerlijkheid van een oude ramlie of boodschappenman. Van een oude man die krijgt nou te zien e-mail informatie. Voor sommige van jullie Weegschaal is je man. Je komt achter dat je man met de text message e-mail. Dus heeft mee te maken met sms e-mail. Dat je komt achter dat een man uit de waarheid niet gesproken. Een man uit geliegen en bedriegen en de waarheid niet gesproken. Dus dit is een massive situatie dat komt op. En jullie Weegschaal wordt voor je slag afgekomen om achter te komen wat is gebeurd. Heel veel van jullie Weegschaal, als je hebt kinderen, dat is een family of boodschap person. Deze person heeft financial issue of finance support nodig. Dat soort van problematische situatie is nou boven water gekomen. Sommige van jullie, als je hebt kinderen en je kinderen is in een andere plaats of staat gewonnen, een diefstal is gepleegd bij je kinderen. Je kinderen gaat je even laten opbellen om laat je te weten dat ze hebben zijn huis is ingebroken of iets diefstal is gebeurt bij je kinderen. Oké, dus dat soort van situatie. Nou, moeilijkheid, omdat mensen krijgen nou een gelijk inzicht. Moeilijkheid, financiële moeilijkheid komt op voor sommige van jullie Weegschaal. Jullie Weegschaal man, dat is in some sort of a management positie. Je power verbruik in de verkeerde manier. En mensen gaan even terug bekijken aan communicatie, documentatie en e-mail van jullie Weegschaal man. En recognize dat jullie Weegschaal man uit de waarheid niet gesproken. Problematische situatie komt op voor jullie Weegschaal man en je vrouw. Jullie Weegschaal man had en speelt en creëert chaos voor een vrouw.
Mensen nou recognize waarom een vrouw was zo verdrietig. Mensen recognize dat jullie weeskal had de waarheid niet gesproken en created some sort of a rechtszaak voor een vrouw. En deze vrouw stond teken op deze situatie. En de reden waarom deze vrouw is niet verder gegaan is dat deze vrouw is ziek. En dat is de reden waarom de vrouw stand bak en zegt, weet je wat? Ik los het op een andere manier, omdat je bent niet eerlijk. Ik ga het niet in de richting dat jullie gaat mij insturen. Ik los het op in een makkelijke manier, waar ik hoef niet te stressen. Dus mensen nou recognize dat jullie weeskal mannen, die gaat even terug, even bekijken. E-mail, documentatie, communicatie tussen u en een vrouw. En recognize dat je hebt een vrouw teken gewerkt. En mensen recognize dat je hebt een vrouw gestuurd naar some sort of a legal action. It's so it says jullie weeskalman create some sort of a legal action for a vrouw. And this is about de vrouw. It is that jullie weeskalman have create heel veel problem voor een buitenlandse vrouw. En stuur deze vrouw om naar de rechter. En de vrouw staat op en zegt, nee, ik ga hier niet vechten in. Er moet een oplossing komen. Je bent niet eerlijk. En als jij wil mij in dat richting, ik kom tegen mensen, dat is ook niet. Dus dat was een oneerlijke situatie waar jullie weeskal mannen worden vijand voor een vrouw, een buitenlandse vrouw, en creëert chaos voor deze buitenlandse vrouw. En mensen gaat even terugkijken en recognize dat jullie weeskalman had de waarheid niet gesproken en hebben documentatie en informatie, communicatie van een weeskalvrouw en data van een buitenlandse vrouw hebben verbruik en misbruik gemaakt van je macht. Dus jullie weeskalman komen in some sort of a problematic situatie met mensen in authority van wekens dat mensen in authority gaat even terugkijken en recognize dat jullie weeskalman had de waarheid niet gesproken over een buitenlandse vrouw en access, reisdocumentatie en informatie van de buitenlandse vrouw en verbruik deze data en informatie en creëer some sort of a network met een buitenlandse boodschappenvrouw en stuur geld naar deze persoon. Dus het is een groot netwerk van jullie weeskalman dat is nou boven water gekomen vanwege dat jullie creëer en werkteken en onder buitenlandse vrouw, omdat de vrouw stond stevig in haar schoenen, tekenen een onterecht situatie dat was gebeurd. Dus communicatie, e-mail, tekstmessage leveren op heel veel documentatie en informatie dat jullie weeskalman use je macht in de verkeerde manier. Ik zie heel veel mensen stuur liefde naar een vrouw omdat mensen recognize dat deze vrouw was misbruikt en jullie weeskalman have een haat en was gevraagd door oneerlijk mensen om tegen deze buitenlandse vrouw om te teken werken. En vandaar mensen recognize dat die vrouw had gezondheidsklachten. En dat was de reden dat de vrouw is niet doorgegaan met some sort of dingen wat je hebt de vrouw ingedaan. Mensen nou recognize dat jullie weeskalman samen met de buitenlandse boodschappenvrouw hebben heel veel geld onder de tafel verdiend. En deze corporation institution is nou van op de hoogte en recognize wat was on the hand en hoe jullie weeskalman manipuleert een situatie door je macht in de verkeerde manier te verbruiken. Oké, dus het is een grote ontplofte momenten. And your word, you have some sort of a heart. Jullie weeskalman have some sort of a heart taken een buitenlandse vrouw, omdat de buitenlandse vrouw stond op en sprak de waarheid over wat precies is gebeurd en gespeeld. Deze vrouw heeft tegen u echt data-informatie en voor some reden is zoiets als iemand heeft je gevraagd om deze persoon data en informatie te accessen en doordat geen win is hier voor jullie weeskalman, omdat mensen recognize dat jullie weeskalman had deze situatie gecreëerd
in order te blokkeren or chaos te creëren voor het buitenlandse vrouw. Deze vrouw, ik zie dat mensen laten liefde schijnt naar deze vrouw, omdat deze vrouw is, dat mensen recognize dat jullie weeskelman samen met de buitenlandse vrouw had veel geld onder de tafel verdiend door oneerlijke situatie tegen buitenlandse mensen te doen. Zodra die woord ja, die krijgt een sens van ja, hier win deze oorlog niet. En één persoon stond op en zegt nee, dus accepteer ik niet. En vandaar. Dus dames en heren, ik kom op in verschillende manieren voor verschillende mensen. Ik wens jullie een fijne week. Ik denk dat mensen moeten respect hebben voor iedereen. En je kan niet zo over mensen overlopen en oneerlijkheid bij mensen doen. Weet je, ik hou niet van chaos en ik denk dat dat is de reden. En daarom help ik jullie om te weten wat te voorschijnt voor jullie in de weken en de maanden. Namaste.